Wat toch een joh hier? Vreselijk, wat is dit? Ja, nee, dat Ik krijg ineens een heel dik hoofd. is gewoon Fries. Ik kan wel met z'n Fries praten. Dat doe je Net zo goed. Oh, laat maar, dat is niks voor mij. Hoe stop ik dat ding? Of hij houdt zo meteen na 32 minuten. Ja, praat maar Fries. Ja, dogenjoh wel. Dat heb ik al gezegd. En praat maar Fries. Nou, ik kan wel meer in het Fries praten, maar ik weet net wat. Ja, dat is gewoon Nee, bijna net. Ja, nog 10 seconden. Jeetje, dit is... Has hablado, te quedarás.